Ik ben Eline en ik doe de opleiding verzorging IG. Verzorging? IG. Wat is dat? Dat is met ouderenzorg, gehandicaptenzorg en kraamzorg. En kraamzorg? Ja. En als je gediplomeerd bent, wat kun je dan? Kun je of in een verzorgingstehuis werken of verpleegkundige, niveau 4 doen of kraam. In de kraam? Ja. Manager ondernemer horeca. Manager ondernemer horeca. Zo, wat een mond vol. Ja, de MOH heb ik wel afgekort. MOH? Ja, MOH. MOH, klinkt goed. Ja, is ook leuk. Vind je het leuk? Ik vind het wel leuk. Manager ondernemer horeca. We hebben nu twee variantjes hier lopen. We hebben TTO lopen, dus tweetalig onderwijs. Dus dat is een drie jaar. Dat hoor ik met een najaar, heel apart. Ja, dus we hebben een driejarige variant van manager ondernemer horeca. En die opleiding is, wat ik begrepen heb, voor hun 80% in het Engels. Ik geef alleen maar les aan de manager ondernemer horeca, de vierjarige opleiding. In het Nederlands, dat is in het Nederlands. En de andere studenten doen dat in het groot gedeelte in het Engels. Dan hebben we nog een tweejarige variant, de Fast Track. Zelfde opleiding als manager ondernemer horeca. Alleen die hebben dan eigenlijk de samenwerking met Stenden, Hogeveen School de Streek, Leeuwarden. En daar gaan ze dan na onze opleiding vaak naartoe. En dat doen ze in 3 jaar, doen ze dan nog een keer de Hogeveen School. Kijken of die. Ja, kijk, hij hangt nu nog steeds. Hij wordt veel stroperiger nu. Ja, zie je het. Als het goed is, kan hij er zo wel bij. Gaan we dit door elkaar heen monteren? Hier is een beetje erbij. Oké, daar staat hij. Ja, die staat daar. Dag Frank. Wat voor opleiding is dit? Opleiding niveau 3, instroom. En dit zijn de eerstejaars studenten, een bolopleiding. Dat betekent dat ze dus 2 dagen in de week stage lopen en ons 3 dagen in de week op school aanwezig zijn. En zij maken nu allerlei lekkere gerechten voor onze potentiële studenten voor volgend jaar. Ze gaan eerst dan hier een jaar of niveau 3 bol doen, of ze maken heel niveau 3 af als eindexamenopdracht. En stromen dan door naar niveau 4 Kastspijkersacademie. De Kastspijkersacademie, een academie, een opleiding voor een topopleiding voor studenten die met name in het hoger segment op een hoog niveau de horeca willen uitoefenen. Dus dat is voor koks en voor gastheren, gastvrouwen. De koksopleiding draait al een aantal jaren. Er zijn 3 vestigingen in Nederland, waar, dus 1 in Almelo. Dus Almelo heeft een eigen Kastspijkersacademie. Daarbij worden studenten opgeleid in de keuken tot topkok in spe. Dat betekent dat ze 4 dagen werken in prachtige bedrijven in de regio, maar ook in het land. Hè. Dus sommige studenten zitten ook wat verder weg. Amsterdam, Maasbracht. Er zijn heel veel plekken in Nederland waar prachtige zaken zijn. En uiteindelijk is het de bedoeling dat ze als topkok ooit hun eigen zaak gaan beginnen. Of in een prachtige zaak als chef aan het werk gaan. Sinds een jaar of drie, hebben we de gastronoom sommelieropleiding. We wilden namelijk ook het vak bediening graag positioneren. Daar was ook vraag naar vanuit de markt. Hè. Dat zijn prachtige gastenopleidingen. Die hebben we hier op school ook, hè, op niveau 1, 2 en 3. Waarbij we nu ook een niveau 4 opleiding aanbieden. Waarbij specialisme is wijn, wijnspijs, wijn, dranken. En dat is het onderdeel waar we ons op richten binnen de gastronoom sommelieropleiding.